welcome. This is the energy vibration mystical lezing voor Halloween voor de vuur mensen. This is voor de Ram, Leo, Boogschutter and Ophiuchus mensen. Okay. Now the magical lezing is dat vanaf 21 oktober. It is a mystical tijd. Okay. Dus vanaf 31 oktober tot en met 31 maart. Is always mystical. De veil zijn dunner. En dat zijn positive times where you can manifest for yourself new issues and situaties and genezen. Okay? Want dan is de psychic sterker, je intuïtie is sterker in dat soort van ding. Als je komt tot 31 januari, dan begint het af te bouwen. So it is a Mercury in retrograde. Vanwege doordat het begin 31 oktober en het eind januari 31, maar het frizzle out tot 31 maart, oké? En meer ga ik deze lezing voor jullie doen. Het is een mystical, magical lezing. De lezing is tijdloos. All my lezing is tijdloos, omdat mensen werken aan verschillende energy vibration. Als je werkt in de 5th dimension, dan gebeurt het direct voor jou. Als het werkt in de 4e, dan 21 dagen na 21 dagen. Als je bent in de 3e, dan 21 dagen, dan 21 dagen, 21 dagen, dan de volgende 21 dagen, dan werkt het voor jou. Dus het is de manier van hoe je vibrational energy is. Omdat iedereen heeft zijn eigen vibrational energy, oké? Dus we gaan even kijken. Ik zie dat sommige van jullie komen uit een moeilijke tijd. Je krijgt nieuws. En je gaat even opnieuw starten, opnieuw bouwen. En de moeilijkheid is nu tot het baan af. Oké, en dat is best wel goed. Dan zie ik dat sommige van jullie gaat geld krijgen van een vergoeding of iets wat was ontrek bij jou is gedaan voor sommige van jullie. Sommige van jullie, je bent op zoek naar een nieuwe start en je krijgt het. Dat was leugens en deceptiveness around jou. En dit wordt helemaal uitgezocht en ze gaan achter de waarheid over een issue en een situatie. Sommige van jullie kunnen vertellen over wat precies is gebeurd. En ik zie dat sommige van jullie gaat dat echt vertellen over precies wat is gebeurd. Sommige van jullie heeft een issue met mensen dat is waterman, weeskal of tweeling, 45 jaar en ouder. Niet vergeten, dit is een mystical lezing, dus ik ga niet diep in te vertellen wie de persoon en wat is vanwege door het is een mystical lezing. Dus je kan achterkomen dat de mensen dat is waterman, weeskal of tweeling, deze zijn de mensen dat heb je leven geaffecteerd. En wat je gaat even realiseren en even zien is dat door deze tijd het wordt even verlos. Het wordt even voorlus. En dit is best wel goed. Nou, wat nogmaals zie ik hier is dat het komt een einde naar een issue of een situatie dat is gepleegd. Dus als je hebt moeilijkheden met issue en situatie, daar komt een eind. Omdat deze magical period geeft een nieuwe start. Nieuwe start in een band. Nieuwe start in de liefde. Nieuwe start met kinderen. Zeg maar, je probeert even kinderen te krijgen en iedere keer krijg je een miskramp. Je krijgt een nieuwe start. Dus zeg maar dat je bent op zoek naar een draagmoeder. Je krijgt een nieuwe draagmoeder. Dat soort issues en situaties kan je manifest in deze periode. Dus het is best wel een positive energy vibration. Sommige van jullie geld komt binnen. Ik zie een eind naar scheiden, eind naar deceptive dingen waar de vergoeding is aan jou. Dus het is tijd waar je krijgt vergoeding voor mensen hebben je rekening betrokken of zo. Of it is so it says je gaat op vakantie, die heb je card gecharged en dat soort van issue en dat soort van situatie wordt nou opgelost in deze situatie. Want ik zie hier de issue van onderzoeken. Onderzoeken wordt gedaan. De leugens en deceptiveness is now out. Dus ik zie een nieuwe start. Sommige van jullie krijgen goed nieuws met deze nieuwe start.
Ik zie in onderzoek. En de onderzoek heeft mee te maken met een vrouw. Dat is een waterman, weeskel of tweeling. Er is onderzoek over deze vrouw. Ik zie deceptiveness, want de eind komt, omdat daar is definitely een onderzoek over. En ik ken een waterman mensen. Onderzoek over een jong waterman mensen. Whatever, er is een onderzoek over een jong waterman mensen. Wat precies is gebeurd, oké? En this is a young person, 18 tot 35, that sort of a ding. Nou, als we gaan even verder, wat zien wij is dat sommige van jullie maken beslissing om een nieuwe start te gaan maken. En je krijgt goede nieuws en je krijgt financial steun. En dit is best wel goed, oké? Dus dat was een ontrek bij sommige van jullie dat is gebeurd. En dat komt hier uit. Dan wat zien wij is dat sommige van jullie dat of een boss of een vriend of een ex, kennis of zo. Ik zie een onderzoek komt voor een man dat is een viskreef of scorpionnetje. Nou, deze mensen is viskreef of scorpionnetje. En deze mannen of vrouwen is 45 jaar en ouder. En het komt op meer als een man. Omdat is zoiets is, sommige van jullie gaat realiseren dat deze persoon heeft gecreëerd blokkades in je leven. Dus deze magical lezing is om te weten wie zijn de mensen. Het is een oude man, 45 jaar en ouder, dat kan de magician, oké? De persoon dat gebruikt of creëert deze obstakels. Dan de illusionist, oké? Dan hebben wij de energie van een rechtszaak. Dat sommige van jullie krijgen heel veel geld van wekens door dat iets wat een waterman, weeskel of tweeling heeft gedaan. Of ze komen achter over leugens en bedriegen in een bedrijf. En dat is best wel gebeurd, oké? Dan hebben wij die energie van deze vrouw. Whatever the issue, situatie is. Je ziet dat een vrouw, dat is een waterman, weeskel of tweeling. Die vrouw is gepakt, oké? Ze komt achter wat is gebeurd. Ik zie hier een einde met een issue dat een viskreef of scorpion heeft gecreëerd voor jullie. Is now over. En dit is best wel goed. Nou, we gaan even bekijken, omdat het is de mystieke lezing. En wat hier is dat heel veel van jullie komen achter geheim in een bedrijf dat je werkt of at gewerkt. Heel veel geheim. Dat gaat even uitkomen over een bedrijf of een bedrijf dat je hebt ingewerkt. Wat gaat hier gebeuren is dat ik zie gewoon een nieuwe stad gaat opkomen voor jullie. Whatever the issue situatie is. Ik zie dat sommige van jullie gaat manifesteren een nieuwe stad. Is goed om een nieuwe stad met werk, career of zo om te gaan manifesteren. Want het gaat je best wel lukken. Ik zie de moeilijkheid dat je hebt gekregen. Dat je hebt gekregen met een waterman, een weeskel of een tweeling. Deze moeilijkheid is nou over. En het wordt over na deze lezing. Je gaat het best wel zien dat het wordt gewoon over. Oké? Dan zie wij een tower moment. Omdat jullie komen met deze tower momenten. En de toren is gekomen met een moeilijke issue. Je bent daaruit de einde van de situatie. Een moeilijke issue dat je hebt met een stembok. Een eind met de situatie. Oké. De mystical. De vis. Dit is nieuwe liefde komt binnen. Dus jullie krijgen nieuwe liefde. Komt binnen. Ik zie informatie. Geheim over de workfloor. Kom uit, geheim over de workfloor of geheim over je project. Let's say, je projecten hebben niet veel verdiend en dat komt door daar is geheim waar een viskreef of scorpionnetje of iemand zit je projecten of whatever je zit te doen te blokkeren. Dit gaat een beetje boven water komen.
Oké, dus je ziet dat, dus whatever de geheim is. Sommigen van jullie krijgen wat te horen over een vis, kreef of scorpionetje man, 45 jaar en ouder. Wat zie ik hier is dat een kreefman, dat was een kreefman, had iets aan jou geofferd, maar deze offer wil niet doorgaan. En het is oké, omdat het was niet voor jou. En dus is best wel goed, omdat je komt achter wie deze kreefman is en wat deze kreefman heeft gedaan. Hij heeft aangewerkt met iets waar hij is nou gepakt en daarom de offer gaat niet door. De waarheid over een organisatie komt uit. Ze hebben uitgevonden wat de organisatie heeft gedaan. De waarheid met een organisatie heeft uitgekomen. Ik zie de conflict is nou over. Dus je eindigt deze cyclus bij 31 maart, 31 januari. Voor sommigen van jullie 31 maart. Voor sommigen van jullie tot de einde van een deceptive situatie dat is gespeeld met een organisatie is nou over. Zo, veel mensen, echt serieus. Dit is gewoon een energie dat je gaat, dat werkt achter de sluis, zeg maar zo, achter de veil. Deze energie werkt achter de veil en je gaat even realiseren en zien deze energie komt uit vanwege doordat het is een mystieke lezing. Dus er is beyond the veil wat gebeurt dat je bent niet van op de hoogte. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Deel deze lezing. Ga even crosswatch om te zien wat komt op voor je partner en vrienden rond jou. Crosswatch om te zien wat echt komt op voor jullie. Ik ga het even zeggen, dames en heren. Ik wens jullie een mystical, magical alignment van manifestation tijd. Ik hoop voor jullie dat je krijgt dat nieuwe start dat je wil. Tussen nu 31 oktober en 31 maart is daar tijd om te manifesteren. Namaste, tot volgende keer.